Het is trouwens een sunnah mu'akkada dat na het niezen Allah lofprijzen. Wij zeggen vaak niks. We niezen wel, maar we zeggen niks. 1 keer is slecht. Gewoonte maken word je zondaar. Het is een sunnah mu'akkada, sunnah met nadruk, dat je na het niezen Allah lofprijst. Dus zeg je alhamdulillah. Dan is het wajib, noodzakelijk op iemand die heeft gehoord, de lofprijzing, dat hij of zij dan zegt yarhamukallah. Betekent mogen Allahs genade op jou zijn. Is een dua die iemand geeft. Dat is wajib. Zeg je niks, krijg je zonde. En met dusdanige volume dat diegene die heeft geniest het ook hoort. Het gaat zo ver als iemand niest achter een muur. Je hebt gehoord, hij heeft geniest. Je hebt gehoord, hij zei alhamdulillah. Dan is het wajib dat jij hardop zegt yarhamukallah. Dat hij het ook hoort. Ook meteen volgens de grammatica. Bij een zuster is het yarhamukillah. Dus stel je voor, u bent thuis, uw moeder niest. Dan zeg je tegen haar yarhamukillah. En bij vader yarhamukallah.